Zo'n 20 jongens en famkes van het Zeekadettenkorps van de Lemmer zullen mij helpen bij de bijzondere berging van een vliegtuigwrak uit de Tweede Wereldoorlog. Jood stappen ze aan boord van opleidingsschip de Roermond voor de laatste taarriedings. Zometeen stuurboordzijde, dekwassen, luiwagens, pompen staan aan, spinnenrag weghalen. Morgen smieten ze de trassen los. Ze varen dan naar de Isomar, daar de resten van het vliegtuig en mogelijk ook nog van de bemanning op de baai liggen. Denk je de oude mineveger 4 weken verankerd. De belangrijkste taak voor de zekerheden is het taferzocht op het gebied. Meesten mij net in het projectgebied komen. En zij zorgen ervoor dat de meesten net inkomen door middel van audio en visuele signalen. En daarnaast zorgen ze voor het eten voor de bemanningen. De zekerheden tussen de 10 en 26 hier zullen wachten in om nieuwsgierigen op afstand te houden. Na een week wordt het prachtig waar, dus het kan wel eens drokken worden op het wetter. Ik denk dat ze toch wel erop afkomen een paar keer. Ja. Ik denk dat het wel gaat gebeuren. Ja. Ja. En wat ga je dan doen? Ja, de politie bellen, denk ik. Ja. Ja. In principe, als er mensen dus in het gebied komen dat niet verboden gebied is voor hun, dan is het onze taak om Rijkswaterstaat of Defensie of iets dergelijks in te schakelen. En dan gaan zij ervoor zorgen dat ze uit het gebied verdwijnen. Bootjemeesken worden eerst waarschuwen, maar daarna volgend een boete. Er worden geen risico's na bij de berging van het oude oorlogsvliegtuig. Het is natuurlijk een vliegtuig uit de Tweede Wereldoorlog die deels kwam. Er zit nog een lading in, een bommenlading. Dus ja, daarom moet je buiten het gebied boeien. Want als de zaak de lucht niet zo gaan, nou ja, dan heb je vuurwerk.